Bochten ligt hier prikkeldraad, zowel de binnen- als de buitenbocht. Binnen, buitenbocht, prikkeldraad. Maar ja, toen regende het de hele dag, dus we konden de springen buiten niet doorgaan. Nee. Binnen mochten die officieel. We hebben er uiteindelijk goed doorgegaan in één dag. Alles kon oh! Jij hebt een afmelding gehad. En toen hebben wij al 5 minuten gevraagd. Ja. Ja. Het is uiteindelijk wel allemaal goed. Hier weer prikkeldraad. Was je fotograaf nu? Was je fotograaf nu? Hey, perfect. Wat? Ik zeg, de schoenen zijn ook geschoten. Goed zo.